ik was naar zo'n zoekerdingen. En ja, ik wist veel over hoe ze in die oude tijd gingen wassen, kleren wassen en zo. En ook koken. En ik heb zo'n oude taart geproefd, zo dat ik was vies. En wat doe jij hier? Maar ja. Wat moet ik verder vertellen? Heb je weer in deze mee? Ja, ik heb een beetje Fries geleerd. Hallo, ik ben Danielle en wat ik gisteren heb geleerd met polsdagspringen is dat je niet meer de ouderwetse manier mag gebruiken, maar ja, dat je het heel vaak moet opmeten en dat je heel erg druk bij kan krijgen. Eén been aan één kant. Dus je hebt eigenlijk de paal tussen de benen. Lekker.